Toeristen weten de wei naar Dokkum goed te vinden. Dat vernemen ze ook bij het toeristisch informatiepunt in de stad. We hebben een combinatie van museum en toeristisch informatiepunt. Dus we merken het in onze aantallen bezoekers. We hebben gewoon goede aantallen. Mensen boeken vooraf veel voor hun veiligheid. Dus we hebben een redelijk zicht op het aantal mensen wat komt. Dat gaat dagelijks gewoon goed. En in het toeristisch informatiepunt merken we echt een zware toestroom van toeristen die echt op zoek zijn naar de leuke dingen in de regio. En die kunnen wij met foldertjes en tekst leveren. Dus het is druk bij ons en dat is heerlijk. Het is behoorlijk druk. Hele grote boten. Het is hier wel wat rustiger als de rest van de week is. Maar dat heeft denk ik met het water krijgen. En we verwachten volgende week weer grote druk, want dan komt natuurlijk de volgende uittocht en intocht. En dan wordt het weer druk en dan zitten we zo weer aan 180, 184 boten per dag. Wij merken echt wel dat het volle meer is dan ooit. Wij staan nu elke dag steeds met 90% vol. Hele grote ziekte in de veilige gebieden. Hele grote blauw in eigen land. Ze zie je gewoon echt Friesland wel op, noorden zeg maar. Het zijn mensen die als dagtoerist komen. Het zijn mensen die hier langer zitten. Dus echt rondkijken om te zeggen van wat is er hier in de gemeente deze week te doen. Het zijn jongeren, het zijn ouderen. Het zijn bovenmatig veel Nederlanders. En iets minder toeristen vanuit bijvoorbeeld Duitsland en België. Maar waar komen die mensen eens voor? Nou ja, de stad hè. Wat wij hebben, dat is de trampoline, dat is voor de jeugd en de speeltuin. Maar verder de stad, die doet het. Wij zeggen altijd van, wij doen niks, de stad had het. Mensen ontdekken hun eigen land weer opnieuw en dat is wel heel aardig. Mensen die vaak niet zo goed in de gaten hebben dat Nederland een heel mooi vakantieland is. De drukte met de boten zorgt er echt voor dat de Bregenwepper het druk had en dat de Bregen vaak op een deel maat. Op een dag gemiddeld 60 keer ongeveer. En dat hangt er een beetje van hoe de boten aankomen. Als ze per één komen, dan is dat vaker. Dan komen ze in groepjes, dan kan dat wat sparren. Maar het is natuurlijk de bedoeling om dat zo vol mogelijk tegelijk te krijgen. Maar dat lukt net altijd. En we hebben een beetje de rekening mee te houden met bussenverkeer en verkeer. En dat wordt een beetje gecombineerd, het lukt net altijd. Maar ja, wij proberen ons best daarin te doen. De aanpassingen vanwege de orometermaatregelen zijn goed zichtbaar in de stad. We hebben de musea op 1,5 meter ingedeeld. We werken in kleinere blokjes van mensen, dus we ontvangen geen grote groepen. Dat betekent dat mensen toch op een rustige en goede manier door het museum kunnen en zich veilig voelen. En we spreken mensen ook aan op hun eigen veiligheid en onze veiligheid. De stroom van toeristen is belangrijk voor de stad en de regio. Wij hebben een prachtig seizoen, wie in het begin net te verwachten. Wij hingen dacht van nou ja, als we er zo een beetje uitdraaien kunnen, dan gaat het mooi. Maar dit gaat al je boven verwachting. En we houden gelukkig een beetje gezond hier en dat is wel belangrijk. Als het gezond is, dat we hier net weer een extra uitbraak krijgen, dan zijn wij helemaal tevreden met dit seizoen. Als je kijkt naar de stad Dokkum en wat er is gebeurd in de afgelopen maanden, dan ben ik blij dat de hotels weer vol zitten. Dat de bed and breakfast geen ruimte eigenlijk meer hebben. Dat de campings vol staan. Dat de terrassen weer vol zitten. En dat er weer een leven is in de stad en daarmee opbrengsten en dergelijke.